Ja man. Kunnen we rijden? We kunnen rijden. Lekker in de show mensen. We gaan eens rijden naar de auto. Ik moet even naar het kantoor daar. Dus dat is zin. Oh, bliksem. Ik heb het hier in. Ja. Dit is ook een fietspad, maar mag maar rijden, want dit is ook net. Dit waar ik het net. Yep, misschien die zo'n asfalt. Oké, zo. Bedankt voor het toekomst, mensen. Zie je tank. Zit er eens in. We gaan nu vanuit de Watten naar je werk hier. Je ziet de light op de sneeuw, maar net op het ding. En lang vol met wet. Goedemorgen. Wat zit er nou? Goedemorgen. Fijne reis, Eduard. Dankjewel. Dankjewel, Naskoel. Tegen. Doe het best. Goedemorgen. Goedemorgen mensen. Allemaal goedemorgen bij deze livestream vanuit de Aguille mobiel. We rijden op dit stuit richting Werge. Goedemorgen uit Haas. Goedemorgen. Alweer goedemorgen. Zat je zo de dikke dat goed doet. Maar goed, het verraderlijk als kind te wijzen, toen just dat werd leids. Dus ik rijd nou rustig, ik rijd 60 km per uur hier, dat is net precies, ja, het is hier. Wat zei nou, ik vond iets dat hadden hier op de A6 ongelukken, geluiden ook wel. Ja, ik kan maar voorzichtig wijzen, hè. Ik rijd rustig en voorzichtig. Rijd ik naar Ljouta. Maar we gaan eerst naar Wergen. Zo, je zit nog steeds, een scooter van de post. Zit er. Die zit hier al een week haast. We begrepen dat de postbezwaar van Ziekwie van uw dorp. Dat er een vervangster weer. En waarschijnlijk in de accu leeg en had hij weer moeten stelen. Dat kan. Uit Haas. Yo, groet me om de Haas. De groet me om. Leuk dat je maar even sjoggen. Gezellig. Zat je sjoggen de dik. Ja, het is code oranje volgens mij, hè? Het is code oranje, ja. Ik zie op mijn klok is het trouwens 2 graden neer. Het is 2 graden. Mooie temperatuur. Mooi taaiwaar. Dan kom je een dikke vraag bij weer. Ja. Oepsie. Lekker. Even zien. Hier op de A6 2 ongelukken. Ja, dat weet je. Ja. Er zit er nog een liedje. Ik moet nog 4 zien nou. Marijke. Ja, Marijke Haas. Hoi, Marijke Haas. Er zit een reactie achter. Ik zal zien dat ik reageren kan, maar ik moet natuurlijk echt op de dik letten. Laatst ik nou wel hartstikke ongeluk omdat ik een reactie zie te zien. Dat is natuurlijk niet handig. Eenzijdig gelukkig. Hartstikke ongeluk, hè? Wie een ongeluk, maar wat een ongeluk was, weer het eenzijdig was. Dat is het positieve erover. Ik vind het zo gezellig te kijken en ik ben een trouwe fan. Nou, best nou Marijke, dankjewel. Ik kijk altijd naar jou, dankjewel. Leuk wat hier. Ik heb liever koude. Ja joh. Maar ja, het is nou taaiwaar, hè, staat zo mooi. Taaiwaar, tijd. Je kan ook werken, zo je laat echt nog wel sneeuw op die. Ik verwacht dat je glad is. Dat zit je er ook wel. Het ziet er hier glad uit of zo. Oh, sorry. Die auto die slipt al. Je moest ook een remje om je wel voorrang te houden. Vaak is het net wel gewoon trorrijden. Dit is Wergen.
Wederom, zijn er Christbeam, steentje op. Dus ik heb geen afscheid van de Christbeam hier in Wergen. Maar ik hier mooi dik, prachtig. Het zit er net heel glad. Ja, het zit er ook glad, een beetje glad uit. Ik zou Riet dan viel net per se glad onder ik, maar ik weet rustig dus ja dan. Ja, het koude. Het is net meer koud, maar deze week wil het voor ik het meer zo koud, dus hoor ik al maar zeggen, ik ben blij dat we aan het even afbinden van die code oranje en zulke soort dingen al, hè? Want ik kreeg vorige week wel wat een onregelmatige weekend. Ik heb zo'n probleem met hem, maar op een gegeven moment dan mij toen meer gewoon even gewoon wijzen, want ik moest daar nog werk van. En ik dacht van, oh, ik moet even dat opnemen, kijk, ik moet even dat opnemen. En ja, dan komt er van het min of meer gewone werk komt er wat minder. Ik heb het nog mooi weer oppakken, hoop ik. Wat ik wel leuk vond, maar dit waar is, dat je natuurlijk zegt dat je sporen van beesten, dat is fantastisch van, hé, wat is dat? Dus daar kwam ik achter dat er bij ons in de tuin een fazantrand had. Nou, dat ik echt nooit dacht dat er fazant in de zon. Vanmiddag werk ik bij de Plus op Ameland. Waar werk ik bij de Plus op Ameland? Nou. Ze willen een beetje snel wat veilig op werk komen kunnen. Dat vind ik op nota heel best. Het is 12 graden, ja, het vlies steekt net op of zo, hè? Zo stinken. Zo stinken. Maar wees maar voorzichtig. In Holm. Oh ja, Holm. Holm. In Holm. Wil je de rust op erop, hè? Nogmaals, leuk dat je hem sjoggen. Tijdens een livestream. Het is code oranje in Friesland. Maar ja, ik moet even druk dan. En dat je rustig rijden en dan zal het goed komen, toch? Er werd adviseerd net de dik op te gaan. Maar het stukje wat ik ook nota rijden had, is eigenlijk perfect. Dat is het eerste wat ik daarop zeggen kan. Ik kan je ook prima rijden. Ik rijd rustig. Niks los. Dus ik kan echt trok op een dik zetten zien. Nog net. En dan doe ik een rustig stukje op de algemeen. Dus ja. Zo'n friend wijs die niet wel heel druk weer. Dus je leidt wat iers op het dik, dus maar betekent. Als je het lezen, ja, rustig gewoon dan maar. Ja, doe maar. Goed zo, mooi. Ik liet het glas. Ik heb al een keer haast van de rotonde af. Maar dat zijn we nog echt heel dan bij ons afleren. Lekker rustig rijden. Daar gaat hij weer. Koud gassen. Ja, ook niet meer koud, hè? En dan blijkbaar. Oké, is ook goed, jongen. Dit van. Kalf, is het. Ja. Polo. Polo! Beetje gaasje aan. Oh, die zit echt erop. Dat mag eigenlijk net. Dit je afstand houden is geen probleem. Geen probleem voor dat goede mobiel, nee zeker niet. Dat goede mobiel red je maar, hè? Maar ik moet zeggen, dat goede mobiel houdt zijn best. Hè? Laatst ben we nog in de goede mobiel naar Polen daarin, dan naar Gdansk. Dat is gewoon 14 uur heen en 14 uur waarom? Nou jongen, geen centje pijn, hè? Ah, geen centje pijn. Nou ja, dan komt het natuurlijk, hè? Dan zei ze eerst geen centje pijn, dan geef je het een hele oorzakken zo. Wat weet ik ook nog gewoon? Oh ja, de cruise control die valt af en toe uit. Nou ja, als dat het ergste is, dan ja, niks te klein, hè? Ik doe het nobel. Ja, nou dat ook. Nee, voor de rest, ik heb het hartstikke best mee. Ja, ik moet eerlijk zeggen, het is een oude Citroën, natuurlijk een oude Citroën Grand Picasso, maar ik vind het zo'n praktische auto, dat je er eigenlijk al zien
Ja, esthetische kwaliteiten, die vallen daar weer wat meer belangrijk in niet. Het is gewoon ideaal om in te rijden. Klopt, Nazgul. Nazgul. Ja, wat hier nog aan de hand, niks hè. Er is helemaal niks aan de hand. Lekker rustig op het ding, dat is er nog aan. Heerlijk, ik heb vaker corona gehad. Lekker rustig op het ding. Zo is het wel. Tipsy. Zo. Lekker even rustig weer, heerlijk. Dit is gewoon wat. Kijk naar de Nederlandse kant van de Dikstensjoen of zo. Ja. Nou, juist weer, ik kan wel lekker waar, ik kan wel lekker op het Sliedje West. Ik ga lang lopen dit weekend nog even onderhand. Ik ben nog even naar Jenne Water West te lang lopen. Maar zonder die loipes is dat het niet meer lang lopen, is het wel zwier. Maar goed, wel een mooie workout. En heel mooi om jou natuurlijk, hè. Denk nou, dat vind je prachtig. Jeetje, wat is dit nou aan rijden, joh? Dat er op binnenbocht, ik nou hier. Ik denk wel, ja, wat rond, ik kan ik het op de binnenkant houden. Tussen de trofleren vanzelfs. Nou maar. Is het een glad? Nee, het is totaal niet glad. Nee. Het stukje wat ik riep, nou, geen enkel glad. Prima te doen, riet lekker terug, weinig verkeer. Weinig mensen op het dik. Heel prima. Niks los. Ik laat even vol gas aan, als het lukt, en dan zijn we erg slip netro aan het worden. Of er netro slipt. Wat is dat muziekje? Vol gas, maar in ieder geval zijn flink gas aan. Zit die 1800 en flink op beul, ja. Die 1816 kleiber. Nou, kom maar. Wat voor werk doe je, Eduard? Ik ga een reclamebureau. Agoeie. Zit in Ljout op het Zuiderplein. Dat is nog hinnen. Hoe kan dit nou dan? Hoe kan het nou nog?
Nou, het is net glad. Net glad. Ik ga een reclamebureau. Wat doe ik daar voor werk? Ik maak de video's. Ik bedenk campagnes en creaties. En samen met mijn compagnon Bart. Ja, verschillende campagnes. We maken websites, online vormgeving. Nog een social media management voor verschillende bedrijven. Dus ja. Is ook zo wat. Doe van alles. Van alles in de media. En wat doe je? Marijke is ook goed. Nee, wat zit er al? Iets wat Lieds. Markie? Ik ken het goed zin. Lieds. Wat doe je? Markie of Marijke? Ik ken het goed zin. Woepie. Zo hier laat het sneeuwen nog steeds. En het kan ook wel hebben natuurlijk, maar het is net. Ja, een mooi wetter laten op een ding. Naar is. Dat is mooi wat. Die waren in de bus, hè. Die reden ook net bussen. Bussen met ook net. Het is lekker rustig in de stad. Afverkeer, dat wel. Hier rek ik een remje. Ik slip je net nog. Geniaal. Nou, misschien er hier. Slip je weer net van. Er komt nog aan het laatste stukje van de route, denk ik. Let maar op. Dat is hier. Dit is het laatste stukje. Het laatste stukje. Hier is het echt het meest laatst. Hier slip ik de liek erop. Maar dat maakt niks, want ik kom alleen maar hier even de auto's neer. En dan sturen we. Dus even zien, huppakee. Nou, zo'n beetje. En klaar is Kees. Huppakee, goedemorgen. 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 Zo, huppakee. Nou, dat weer jongens. Ik ben gearriveerd op de plaats van de bestemming. Ik ben Key Account Manager in de contactlenzenbranche. Nou, dat is dan wel grappig dat ik het even net lezen kon, maar dat komt gewoon puur wat soliet zijn. Ja? Ik hang goede bril, dus dat is wel belangrijk. Shady boy, goedemorgen. Work joh, dankjewel. Naast Goal 500 doe ik voor succes met wat je het zegt. Komt helemaal goed. Ik zal hem omdraaien. En dat zeg ja. Nou. Meisken, tieren dank voor het chen. Ik zal maar wat dingen uitpakken. Hey, zie je die kunnen wel muts. Zo. Op een stoep mis ik ook al uit, zullen veel.
politie. Zo. Oh ja, die moet ik inpakken. Die moet ik in. Nee. Dat ik weet. Shit. Ga ik op de lijn? Oh, hier heb ik ze daar. Hier heb ik op de lijn. Ah, daar is hij weer. Grijns. Ja, jongen, die weer hem. Oh. Twee weken bij hem. Ik moest net het spul pakken, hè. Dan ga ik het ding in krijgen, dan ben ik er liek van op. Nat. Het is nat. Hallo Marijke, stadsgenootje. Oké, ook een hazer. Een hazer, ik een hazer? Een hazer. Hier wie een hazer. Hier wie een hazer. Haast to the max, joh. Nou, die is op slot. Zo. Ah, goeie. Nou ja, dit is de situatie nou op een snoep in elk geval. Die is net fantastisch, dat je moest jongen. Zo. Dus ik moet ook laten shippen natuurlijk. Helemaal neigen. Dat is net zo fantastisch. Maar ja. Dat zal je de rest van de dag een beetje taaien, zo net. Dat zal wat voor taaien. God, zie ik laat ze shippen, joh. Zo, je is het ook laat. Als je met de auto is, dan komt het net vooruit, denk ik. Je is met de auto lekker laten shippen, hier. Ja, dat is wel. Ja. Ja. Oei. Nou, let's go. Een winter. Zo, goeie. Dat is het bedrijf. Nou, doei meisjes. Nog een dag verder.